Vandaag een antwoord op de vraag van Desiree. De laatste tijd, nu een aantal maanden, voelt Desiree zich labiel. Zeer wisselvallig in haar emoties. Emotionele prikkels worden haar al snel te veel. Ze moet huilen om het minste geringste. Ze hoeft maar een verdrietig nummer te horen op de radio. En ze barst in huilen uit. Wanneer ze naar het journaal kijkt en ze ziet daar beelden van oorlogsgebieden, wordt ze heel verdrietig. Het overvalt haar. Ze kan het dan niet goed loslaten. Ze is ook heel paniekerig en onzeker. Kent ze helemaal niet van zichzelf. Ze is heel achterdochtig. Wanneer haar man een opmerking maakt over haar kleren. En wanneer hij dat gewoon zegt. Van goh, wat zie je er leuk uit. Of wat staat het jou leuk. Voelt ze zich achterdochtig. Van oh, bedoelt hij nou juist dat het helemaal niet leuk staat. Zegt hij dat nou expres. Of moet hij iets van me. Dit kent Desiree helemaal niet van zichzelf. Ze raakt ook heel snel verstoord in alles wat ze doet. Onzeker in de dingen die ze normaal gesproken heel vanzelfsprekend doet. En helemaal niet over twijfelt. Ze twijfelt over alles. Dit kent ze totaal niet van zichzelf. En dit heerst nu een aantal maanden en het ging maar niet over. Dus is ze maar naar de huisarts gegaan. Want ja, ze snapt het eigenlijk niet. Ze vertoont eigenlijk een beetje de kenmerken van wat mensen wel eens zeggen wanneer ze overspannen zijn. Dat ze dan opeens zo emotioneel raken. Kenmerken die zij ook wel eens rond haar menstruatie ervaart, maar nu continu. De huisarts bevestigt dit. En die zegt op basis van de kenmerken welke zij van de afgelopen maanden heeft ervaren en hoe ze dit verwoordt aan haar huisarts, zegt de huisarts, ja, je vertoont de kenmerken van overspannenheid. Doe maar eens eventjes een stapje terug. Desiree snapt dit niet, want ze heeft een leuk, relaxed leven, geen ziektes in de familie, een lieve man. Ze heeft geen kinderen, maar ze heeft een leuke baan. Eigenlijk alles wat haar hartje begeert, dat is gewoon hoe ze in het leven wil staan, hoe ze haar leven ingevuld wil zien. Helemaal geen onnodige druk of stress. Haar man legt geen druk op haar, haar baas legt geen druk op haar. Ze snapt niet waardoor ze nou toch die kenmerken van overspannenheid, het zo emotioneel raken om de minst of geringste dingen, zo onzeker zijn, zo paniekerig zijn, zo twijfelachtig, hoe dit toch kan, waar dit door kan, maar vooral ook, ja, ze ervaart geen stressvolle omstandigheden. Dus hoe kan een overspannen lijf ontstaan, vraagt Desiree zich nu af, terwijl ik geen gespannen omstandigheden heb. Nou Desiree, dit zal ik aan jou verklaren. In jouw lijf is voortdurend glucose aanwezig in jouw bloedbaan. Dat is jouw bloedsuikerspiegel. Ook worden onder invloed van hormonen, welke geproduceerd worden onder invloed van jouw autonome zenuwstelsel, waar je geen invloed op hebt, altijd een zekere hoeveelheid natrium vastgehouden in je bloedbaan, waardoor er voortdurend bij naast de glucose in je bloedbaan ook wat vocht aanwezig is in je bloedbaan. En dit bepaalt jouw bloeddruk. Wat weten we van stressvolle omstandigheden? Wanneer jij stressvolle omstandigheden ervaart, veel zorgen, veel druk, jouw baas legt veel druk op je, je man is heel beoordelend, dan weten we dat regelmatig het stresshormoon cortisol geproduceerd wordt in ons lijf. Deze verhoogt onze bloedsuikerspiegel. Deze zorgt voor een verhoogde bloeddruk, vaatvernauwing, waardoor jij voortdurend op het standje vechten of vluchten staan en op die stand, het vechten of vluchtenstandje, de continue paraatheid, alertheid, kun jij als dit hormoon regelmatig geproduceerd wordt in je lijf, en dat is dus onder voortdurend stressvolle omstandigheden, kun jij heel gespannen raken. Zul jij heel gespannen raken? De bloedsuikerspiegel verhoogt, maar de opname van die glucose in jouw cellen is niet goed mogelijk, want door die hoge spanning stapelen afvalstoffen zich op in jouw lijf en kan de opname en de verwerking van voedingsstoffen
in jouw cellen, in jouw weefsels niet goed plaatsvinden. Er ontstaat een hoge druk op jouw spieren. Continu paraat om te vechten of vluchten. Dat is onder invloed van stressvolle omstandigheden. Maar die ervaar jij niet. Dus jij begrijpt niet waardoor jij nu diezelfde toestand in jouw lijf ervaart. Want enkel in die toestand weten wij en leren wij dat de verwerking van emotionele prikkels niet optimaal is. En dat we heel emotioneel instabiel kunnen voelen. Maar dat is helemaal niet aan de orde bij jou. Dus dit snap je niet. Maar wat is wel aan de orde bij jou, Desiree? Jij bent sinds een aantal maanden, goh, heel toevallig, die aantal maanden dat jij ervaart dat je zo emotioneel instabiel bent, terwijl je dat normaal gesproken helemaal niet was, ben jij een dieet aan het volgen. Een behoorlijk vetarm dieet. Een dieet op basis van magere producten met 0% vet, of in ieder geval heel weinig vet. Weet jij waar vetten in de voeding voor nodig zijn? Onder andere voor de afvoer van vetoplosbare afvalstoffen vanuit jouw lijf richting jouw darmen. Wanneer vetten in jouw voeding flink afwezig zijn, kan de afvoer van vetoplosbare afvalstoffen vanuit je lijf richting je darmen niet goed plaatsvinden. Dan zal de zuurtegraad in jouw lijf zo verhoogd raken. Weet je wat onder invloed van vetten aanwezig in jouw voeding nog meer plaatsvindt? De productie van alvleesklierssap en galsap hangt onder andere hiermee samen. Dit bepaalt een groot deel van jouw voedselvertering. Wanneer die vetten ontbreken in jouw eetpatroon, zal de voedselvertering niet zo goed verlopen en zullen onverteerde voedingsresten opstapelen in jouw darmen. Ook hierdoor zullen afvalstoffen zich opstapelen en kan de zuurtegraad in eerste instantie in je darmen, maar vervolgens ook je lijf, gaan oplopen. Wanneer de zuurtegraad in jouw lijf oploopt, dan zal regelmatig het stresshormoon cortisol geproduceerd worden in je lijf. Deze zal jouw bloeddruk verhogen, jouw bloedsuikerspiegel verhogen, een verhoogde spanning zetten op jouw spieren, jouw lichaam in een staat der paraatheid, paraat om te vechten of vluchten gaan brengen. Dit komt niet door jouw omstandigheden, maar dit ervaar jij nu wel. Niet door stressvolle omstandigheden, maar door een stressvol dieet. Jouw dieet bezorgt jouw lichaam, namelijk stress. Deze zorgt voor een overmatige spanning in jouw lijf, want glucose is altijd in jouw bloedbaan aanwezig, zoals ik net zei. Dus ook ten tijde van je dieet. Natrium en vocht wordt altijd aan je bloedbaan vastgehouden, maar zodra afvalstoffen opstapelen in jouw weefsels, doordat de afvoer van afvalstoffen richting jouw darmen niet goed verloopt, nu door jouw vetarme dieet, zal cortisol geproduceerd worden, het stresshormoon welke ook geproduceerd wordt naar aanleiding van stressvolle omstandigheden, waardoor ook de zuurtegraad in jouw lijf oploopt door een opstapeling van afvalstoffen. Dan niet door je dieet, maar door een overmatige druk en overmatige spanning door omgevingsfactoren. Nu door je dieet. Stapelen afvalstoffen zich op in jouw lijf, omdat die afvoer niet goed plaats kan vinden. En omdat de vertering niet goed plaatsvindt, stijgt de zuurtegraad in jouw lijf en wordt alsnog het stresshormoon cortisol geproduceerd. En die zorgt dus voor een verhoogde bloedsuikerspiegel, een verhoogde bloeddruk, een slechte opname van de glucose en het vocht in jouw weefsels, de verdeling over je lijf, een hoge spanning op jouw spieren en een lijf die in staat der paraatheid wordt gebracht. Paraat om te vechten of vluchten. Wat is dan niet goed mogelijk? De prikkelverwerking van serotonine in jouw hersenen. Serotonine is het stofje welke zorgt voor relativering, kalmering, een verwijding van jouw bloedvaten, een goede verdeling, een rustige verdeling van vocht en voedingsstoffen over jouw lijf, verwerken van emotionele prikkels. Dit stofje, serotonine, een kalmerende neurotransmitter, kan niet goed overgedragen worden. De prikkelverwerking in jouw lijf zal niet goed verlopen van dit stofje, zodra en wanneer cortisol, het stresshormoon, voortdurend geproduceerd wordt in je lijf. Jouw lijf is dan namelijk alert, want er heerst een stresstoestand in je lijf. Dan moet je toch niet kalm zijn? Dan is het verwerken van emotionele prikkels toch ook helemaal niet aan de orde. Je moet dan wellicht vechten of vluchten. Daarop is jouw lijf dan gericht, wanneer er stress is
in je lijf. En wanneer is er stress in jouw lijf? Wanneer afvalstoffen zich opstapelen in jouw lijf en de stofwisseling in jouw cellen niet goed mogelijk is. Want die kan alleen maar uitgevoerd worden bij een neutrale tot lichtbasische zuurtegraad. Dat is het niet in jouw cellen en weefsels op het moment dat afvalstoffen opstapelen, continu geproduceerd worden, maar niet goed afgevoerd kunnen worden. Daar zijn vetten in jouw voeding voor nodig. Aangezien jij nu al maandenlang een vetarm dieet volgt, nou kan ik je haast wel met een behoorlijke zekerheid zeggen dat jouw vetarme voeding jou overspannen maakt en verklaart waarom jij sindsdien zo labiel voelt, zo emotioneel instabiel voelt. De oorzaak ligt bij jouw voeding. Overmorgen zal ik het gaan hebben over de stoffen die aanwezig moeten zijn in jouw lijf om overmatige spanning in jouw lijf, welke nu aanwezig is in jouw lijf door jouw dieet, om die te kunnen laten dalen, om te ontspannen en om emotionele stabiliteit te kunnen ervaren. Want daarvoor mag cortisol niet geproduceerd worden in je lijf en moet de prikkelverwerking van serotonine in je hersenen goed plaats kunnen vinden. Die twee gaan niet samen. Desiree, kijk dus overmorgen vooral opnieuw, want dan leer je over de stoffen die minimaal in jouw dieet aanwezig moeten zijn om een rustig lijf te kunnen ervaren, om de prikkelverwerking van serotonine in je hersenen goed mogelijk te maken. Die is nu niet mogelijk, waardoor door de regelmatige productie van het stresshormoon cortisol, door de overmatige spanning in jouw lijf, door de paraatheid van je lijf. Je lijf die in stresstoestand verkeert. En waarom is dat? Omdat de afvalstoffen die continu bij een ieder en dus ook bij jou geproduceerd worden in het lijf, niet goed afgevoerd kunnen worden richting de darmen door het gebrek aan vet in jouw voeding.